Het station van Ljouwert is 130 jaar oud en had een protte monumentale weerde. De constructie van de perronkappen rint boven alle perronsdel. ProRail is zo'n een paar weken aan de gang met de restauratie. In feite gaan we het restaureren in de oude staat. Alleen wat we wel hebben gekeken is waar de oude staat niet meer aan de huidige normen en eisen voldoet. Vandaar dat we toch moeten ingrijpen in de constructie. En dat doen we met name onder de grond. Waarbij we dus de fundering sterker maken dan dat die van oorsprong is. De werkzaamheden aan het station kunnen van reizigers veroorlijst worden. Zo moeten ze omrennen en zullen er loertsoerlijst wijzen. Op kortere periodes zou het kunnen om deze situatie zeg maar, te maken. Zodat we een perron kunnen bouwen op de rails. Moeten we toch de treinen zo nu en dan even niet laten rijden. En om het weer terug te bouwen. Maar in die tussenliggende 2 maanden rijden de treinen weer gewoon zoals het zou moeten. ProRail beziekt het station zo vol mogelijk in dezelfde steer te houden. De restauratie moet eind 2022 klaar wijzen.